Zeeland, waterland. Aan zwemwater geen gebrek. Met vele havens, kanalen en stranden. In Zeeland kun je overal zwemmen. Zoals hier in de haven van Kortgene in de jaren 60. De dorpsjeugd die naar hartelust de landbouwhaven inspringt. Vroeger zwommen ze overal. Waterkwaliteit stond nog niet in het woordenboek. Als het lekker warm is, is er altijd wel water in de buurt. De familie van de Poes Clement uit Nisse heeft op een hete dag op het eind van de jaren 40 de Zwaakse Weel ter verkoeling opgezocht. De koeien moeten hetzelfde idee gehad hebben. Een gezellig samenzijn van mens en dier. Dries van de Poes Clement laat ons zien dat ze in die jaren wel vaker de Weel inspringen als het warm is. Uitgelaten Zuid-Beverlanders ter afkoeling in de Weel. Ze hebben het zo naar de zin dat ze zelfs een Polonaise inzetten. Ja, dat water. Een bron van plezier en vermaak. Wat te denken van Koninginnedag in de zomers van weleer. De verjaardag van koningin Wilhelmina valt dan op 31 augustus. Versierde gevels in Brouwershaven in 1937. Kijk, zo moet het. De vlag proberen te raken. Dat lukt weinigen en dat is lachen. Met zoveel water in de buurt is het verstandig dat je de kunst van het zwemmen zo snel mogelijk onder de knie krijgt. In de vroege jaren 50 leer je dat bijvoorbeeld op de zwemschool aan de Punt in Middelburg. Je krijgt les in het kanaalwater. Aan de overkant loost de Vitrietfabriek haar afvalwater. De zwemjuf ziet eruit als een dokter in de witte jas. Ze is een beetje eng. Kijk eens, ze bindt een kind vast. En ze lacht er nog bij ook. Dan klimt ze naar boven, spreidt een matje en zo te zien doet ze haar werk met veel plezier. Ze dwingt je in het water en ze zal je laten bungelen. Als je echt in doodsnood zit, zal ze je redden. En zo leer je zwemmen met harde hand. Spreid, sluit, spreid, sluit. De zwemjuf is juffrouw Poerstamper, die hier in de jaren 30 ook al actief is. Filmer van deze beelden is Jo van de Bout, die ons op een zomeravond meeneemt naar de zwemschool. Op de voorgrond het pierenbad, met erboven het touw waaraan je leert zwemmen. Als de zwemleraar een houten pop in het water gooit, die nodig is bij de les reddend zwemmen, zien we aan de overkant in de avondzon lage gebouwtjes. Er staat nog een zwemschool. In het standsbewuste Middelburg hebben ze heel lang 2 zwemscholen. Op de voorgrond de groene voor de gewone Middelburgers en daar aan de overkant de gele voor de beter gesitueerden. Hier geeft onder meer Pieter Ruiter les. Standsbewuste Middelburgers die een duik nemen in het water van het kanaal door Walcheren. In Vlissingen hebben ze ook een zwemschool, eveneens in het kanaal. Beelden uit 1936. Dat jaar is dit zwemschip bij de Schelde in Vlissingen gebouwd. We zijn getuigen van de officiële ingebruikname. Deftige dames en heren bijeen, vlaggen gaan in top en linten worden doorgeknipt. En dan kan er gezwommen worden. Een feestelijke happening met feestmuziek afkomstig van de Pattevoon. Hier hebben heel wat Vlissingers leren zwemmen. Niks geen standsbewustheid, allemaal naar dezelfde zwemschool. Hier ook de eerste lessen aan een touw, met bovendien nog een skurken om je middel. Ze gaan niet over 1 nacht ijs.
En als je klaar bent, netjes je zwemspullen uitspoelen. Gerard Blaas toont ons zijn nieuwe zwembroek. Hij laat zien hoe je in 1960 jezelf klaarmaakt voor een bezoek aan het Middelburgse zwembad. Zo pak je je spullen in. Makkelijk voor onder de snelbinder. Op de plek waar nu een modern Rijkswaterstaatkantoor staat, ga je in de jaren 60 naar het zwembad Poelendalen. Gerard krijgt een van zijn eerste zwemlessen. Het is al minder streng dan bij de juf met het touw. Hier krijg je kurken om en houdt de juf je hand vast, stapje voor stapje. En als je er aan toe bent, ga je plat en word je uitgenodigd je kin in het water te duwen. En dan los met een plankje. 10 jaar later, beelden uit datzelfde bad. Badmeester John Butt. En daar badmeester Bosdijk die de pupillen laat watertrappelen. Hou vol, nog even, hou vol. Het laatste onderdeel van je zwemexamen. Op 3 januari 1966 trekt boer Christiaanse in Seroskerke zijn preien uit de grond. Hij oogst niet alleen prei, maar in zijn grond vindt hij honderden gouden munten. Als die uiteindelijk worden geveild, gaat de helft van de opbrengst naar de gemeente. Ze bouwen er een zwembad voor, de Goudviever. Vele dorpelingen werken vrijwillig mee aan de bouw. Voortaan ook zwemplezier in Sero's. In Veere hebben ze begin jaren 50 geen zwembad. Wel een haven met vissersschepen en er meren ook pleziervaartuigen af. Heel warm, geen zwembad, maar wel water. Dan is de keus niet moeilijk. Met zoveel water en zoveel zwemlustigen is het niet verwonderlijk dat zwemmers zich verenigen en onderling hun krachten meten. Beelden van een wedstrijd in 1936 in het Goese Sas. De zwem- en poloclub De Zeehond organiseert die dag provinciale wedstrijden. Filmer is Adrie Verschoren uit Goes. Hij toont ons hoe populair het zwemmen dan wel is. Er worden heel wat wedstrijden georganiseerd. Zelfs internationale. Befaamd is de jaarlijkse Scheldebekerwedstrijd. Hier gaat het erom wie het snelst van Breskens naar Vlissingen zwemt. In verband met de sterke stroming en de drukke scheepvaart een risicovolle wedstrijd. Er mogen dan ook maar 20 deelnemers aan meedoen. Het is een wedstrijd die in hoog aanzien staat. Beelden uit 1961. Voor iedere deelnemer is er een begeleidende boot, geroeid door Vlissingse scouts. Een van de grote namen dat jaar is die van de Haagse zwemster Erika Terpstra. Op sportgebied zal haar naam nog tientallen jaren doorklinken. Als we de beelden van de Vlissingse arts Dr. Baks uit die tijd bekijken, wordt duidelijk waarom men is gestopt met deze wedstrijd. Er varen steeds meer en steeds grotere schepen van en naar Antwerpen. In 1964 wordt de wedstrijd voor het laatst gezwommen. Gelukkig voor de Zeeuwen is het water hier gewoon gebleven. Is het ieder jaar weer zomer en is er altijd wel een plek voor dat natte zomerse plezier.